Er zijn in Nederland meer dan 1 miljoen mensen die hebben diabetes type 2. En heel vervelend, maar er zijn ook zenuwbeschadigingen, die is neuropathie en verminderde bewegelijkheid in vooral die kleine voetgewrichten. En die mensen kunnen gewoon gaan oefenen. En juist zo belangrijk om die klachten te behandelen. Je kan het doen met een balletje. Om te rollen, om juist om die zenuwen onder de voeten te stimuleren. De bitgreep, om juist om die bewegelijkheid in die kleine voetgewrichten te verbeteren. En een halve tennisbal en daarop te drukken. Juist heel goed, ook voor die kleine gewrichten in de voorvoet. Ga gewoon beginnen.